vind dat dat wel een band schept. Zo, het feit dat je samen aan de UGent gestudeerd hebt. Heb je misschien dezelfde les gehad van dezelfde mens? Of in hetzelfde gebouw les gehad? Ook iets wat zowel van heb je ook gecrossed van de psychologie naar de Blandijn? Ik moet fixen van één kant naar die andere kant. Die zeggen, wat is dat? Dat was echt, hoe kan ik fixen met zoveel auto's? In mijn land zie je niet zoveel auto's. Hoor. Ik was eigenlijk een heel erg vlijtige student. Ik denk dat ik heel weinig lessen niet gevolgd heb. En ik pluk daar eigenlijk nog elke dag de vruchten van dat ik criminologie gedaan heb en die heel degelijke basis hier heb gekregen. Iedereen is altijd met iets bezig, met iets nieuws, iets creatief. En dat doet ook wel deugd om naast de studenten ook andere mensen bezig te zien. Een hele toffe universiteit, een goed contact met zowel oudere studenten als jongere studenten, met iedereen, met de profs, monitoraat en zo. Echt zo'n warm onthaal. Ik zocht dat wel, ik heb dat hier gevonden. In mijn land, als je naar een café gaat, dat is alleen voor mannen. En hier, iedereen gaat naar de café. Maar ja, dat heb ik wel snel geleerd, hoor. Ik ben heel blij dat ik hier in Gent gestudeerd heb. Omdat de universiteit mij een heel duidelijke richting in het leven gegeven heeft of zoiets. Die heeft me echt zo, ja, de proffen die waren heel, bij mij in mijn richting, heel politiek. Hè? Die gaven echt zo een politiek inzicht in de wereld. Dat was zo hun missie, precies. En dat is heel goed gelukt. En dat was eigenlijk in heel de instelling een beetje zo. Ik heb LH gestudeerd, maar daarom was ik echt blij dat ik afgestudeerd was. De stof, eindelijk sta je hier, mag je proclamatie doen. Dat is hetgene waar je uiteindelijk 4 jaar naar uitkijkt als je studeert. Dus, Maar er is wel zo'n beetje een gezonde, ja, hoe moet ik zeggen, gevoelens van excitement binnenin eigenlijk. Het is toch een toffe afsluiter van je academische carrière tot nu toe. Oh, ik heb er natuurlijk meegemaakt als student zelf, hè. Ik heb er meegemaakt als ouder en nu als rector, dat is dan toch wel heel bijzonder. Gefeliciteerd met jullie diploma, met de titel van master die jullie vanaf nu mogen dragen. Zijn geslaagd en worden derhalve uitgeroepen tot master in de communicatie. Charlotte Minner, Jan de Koma, Doreen Lazoe, Sabrine Bewerde, Gerard Leijs, Céline van Houdenkul, Mij van Aschal, Mathieu, Kerstijk, Stijn, de Alexia, Mesda en Laurence Blom. Dat plotseling allemaal gedaan is. De wereld gaat open, dus nu moeten we onze eigen stappen zetten. Het is natuurlijk zo dat studenten die hier afstuderen, dat zij voor ons altijd blijven deel uitmaken van die bredere community, die bredere universitaire gemeenschap van onze universiteit. Het is altijd interessant om toch in contact te blijven met de universiteit. Ja, ik denk wel dat ik mij bij de alumni-werking zal aansluiten. Ik ken een aantal mensen die toch aan de organisatie daarvan staan. En dat blijkt wel een interessant netwerk te zijn. Zoals mijn vader altijd zei, connecties zijn het belangrijkste wat je kunt hebben in de wereld. Het is zeker een manier om met elkaar in contact te blijven, maar om ook een netwerk, een blijvend netwerk, dat ook professioneel belangrijk kan zijn voor hen op te bouwen. Voor de wijsbegeerte en moraalwetenschappen wat ik gestudeerd heb, is er ook een alumni-vereniging opgericht. Ik ben ingeschreven voor de eerste activiteit, want Etienne Vermeers komt spreken. Dus we gaan eens gaan zien wat dat geeft. Alsof we die nog niet genoeg gehoord hadden in onze studie. Wow.